Aalst hoefde Urbain Hazard weinig te experimenteren. Zijn kern is bijna een kopie van die van vorig seizoen. Beveren Aalst met Wilfried Mostings. Na één jaar onderbreking opnieuw eerste klasse voetbal in Beveren en daarvoor was de vreedhiel behoorlijk volgelopen. Beveren zonder een aantal geblesseerden heeft voldoende eerste klasse ervaring en probeert het al voetballend. Zo creëert het het eerste gevaar. Simba vanuit de tweede lijn, Nico Vaze moet plat. Nog Beveren met Kerry Pister naar de Fransman Scalia. Een goede controle, het schot mist de juiste richting. We spelen een kwartier. Hoekschop voor de thuisploeg met Lambert Smit. Simba kan koppen voor langs. Concentratieverlies bij Beveren laat Aalstoe zelf te komen dreigen. Van den Bossen slim door. Met de voorzet nu. Het vluchtschop van Lauwers belandt op verdediger Dont. Nog een snel genomen vrije trap. Een afstandsschot dan van Harold Meijsen. Niet zo ver naast. Halfweg de eerste helft. In een vrij evenwichtige partij komen de betere aanvallen toch van Beveren. Lambert Smit met de voorzet. De jonge Bart van den Ede kopt de bal op het dak van het doel. Beveren ruikt de openingsgoal. Simba zorgt voor de opening voor Remco Torke, maar die stuit op de benen van Vaze. Torke terug in het Waasland na een omzwerving in het Spaanse Mérida. In het laatste kwartier voor de rust krijgt Beveren nog één goede kans. Torke legt opzij voor de vaardige Scalia, overgekomen van Toulon. Die heeft een goede beweging in huis, voorbij van Riel, de voorzet naar de tweede paal. En daar kan Dont de bal niet laag houden. Het niveau dat al niet erg hoog lag, zakt nog in de tweede helft. Het enige gevaar komt na stilstaande fases. Een goed geplaatste trap van Meijsen. Invallers doelman Lemmers moet eindelijk zijn kunnen tonen. Meijsen mag het nog eens proberen. Dit keer scheert zijn schot de lat. Aalst drukt wel bij momenten, maar erg steriel. De kopbal van Lessen kun je bezwaarlijk een kans noemen. Of dit, een goede verre bal van Riel. Meijsen is toch wel erg onbesuist. Beveren doet nauwelijks nog mee tot deze uitbraak een kwartier voor tijd via invaller Vlies. Vaze waagt zich te ver uit zijn doel, maar Simba nog Torke kunnen de kans verzilveren. Aan de overkant probeert Meijsen nog één keer van op afstand. En daarmee hebben we het gehad. Veel goede wil, maar weinig goed voetbal. Beveren Aalst 0-0.